überhaupt blij dat je zit waarschijnlijk sowieso. Ja, ongelooflijk, ja. Überhaupt blij dat je erin komt waarschijnlijk. Dus echt, nou ja. De kop is eraf en de directie is wies dat er eindelijk weer mensen ontvangen worden kunnen. Het is een feest weer. Dankjewel. Eindelijk weer thuis. Ja, heerlijk. Dat voelt goed. Zo'n de planning zou het theater op 1 oktober al klaar wezen, maar bouwbedrijf Van Noorel die het werk net goed, nevens het theater. En dat verbrutst de ban. De oude tijd binnen vaststellings zijn of verplaatst en ik nou is het werk nog net klaar. Hier in het middenstuk is nog detailwerk en plintjes enzovoort. Maar de voorkant bij de entree, daar moet echt alles nog gebeuren. Het keukengebied, het restaurant, theatercafé Hopper. En in de cultuur-educatieve ruimte moeten heel veel dingen hersteld worden die de aannemer toch niet goed heeft gedaan. Ik backstage moet er nog een soort gebeuren. Ja, van landbouwplastic hebben ze een soort teentje hadden ze. Ja, met een soort TL-buis hangt erin en een emmer voor mocht ik even naar de wc. Ja! De eerste bezoekers vernamen een stuk minder van de verbouwing. Ik zeg eerlijk zijn, dan net zo heel veel veranderingen. Ja, verbetering. Met mooi stoel zit ik noffelijk. En het balkon heeft wat steiler worden ook. Volgens mij van binnen naar je stoel. En verder dacht ik dat er van binnen net zoveel gebeurd is. Maar het gebeurt hier en ik denk dat letterlijk wat de rest hier je tot heel wat ompakt is. Die is nou mooi allegaar. Dat had de directie net zin om deze vaststelling al maar een feestje uit te sluiten. In april moet al het werk klaar wezen. Na een week wordt bekend hokker bouwbedrijf dat docht.